Rob, it's your boy X. Zijn hier weer in Amsterdam, bitterzoet. Maart Madness, zijn we in de fucking building of what? Yeah! Movie bars! Wat crackback zeg, dit is een concept battle. Die boys gaan alleen maar movie bars gebruiken. Dus gebruik al je filmgeschiedenis en al die shit, alles wat je weet over films. Stay on point, alleen maar movie punchlines hier zo, man. Miss Librano, Time Lady, je weet het. Wie is Miss Librano? Ja, Steen, Utrecht, action, kut, kut, kut. Spijna. Nou, die, ze hebben echt een verkeerde jurylid aangewezen, want ik kijk nooit films. Ik heb echt wat te doen in mijn leven, dus maar goed, ik zie het wel. Ik kijk heel veel films, want ik heb niks te doen in mijn leven. Johnny Fashion! Voor die fashion. Shout out aan de sponsors 010.nu, BeRich.nl. We hebben al recht op het stel daarvoor. Waldo, ik hoop dat de battle snel over is, want ik moet schijten. Hold it down, hold it down. We hebben aan mijn linkerkant, stel daarvoor. Ha fucking tower! Maak je niet druk, hij draagt een luier, dus hij kan... Kom op, Munt. Kop. Het is Munt. HT, wat schade? Fuck it, ik begin wel. Oké, laat je even de ronde voor beginnen, joh. HT! Movie bars, eerste ronde Hightower, let's fucking go. Beginnen met wat Nederlandse shit. Oké. Ik weet dat het niet relaxed is. Maar het is door zijn pa bevestigd. Zijn ma noemt zijn geboorte nog steeds de hel van 63. Ze had karakter, lef, maar alles ging naar de kloot. Het verschil bijzonder groot. Ze speelde de gelukkige huisvrouw, maar wenste de kleine blonde dood. Dus hij groeide niet op als gulle minnaar. Meer het type van voort wat hoort wat. Hij heeft één chickie ooit gekrikt, maar het bleek de zus van Borat. Dus het werd geen wild romance, maar daarom niet minder true. Geen stille nacht bij volle maan, als je begrijpt wat ik bedoel. Ze gingen helemaal van God los. Ruzie in de lift, in de loft, in de flat, in de grot. Onder het motto alles is liefde kneep ze regelmatig in zijn strot. Het werd een soort real life Turks fruit, maar de relatie ging niet goed te lang mee. Er was een woest probleem. Waldo zocht haar mossel, maar zat oesters van Namkeen. Dus nu is hij verslaafd aan betaalde seks. Alleen als hij door een pooier bedreigd wordt, gaat hij weg. En schreeuwt naar elke betaalde beurt, I'll be back. Ik ben Ace Ventura, slet detective. Voor vrouwen onmisbaar. Terwijl Waldo rondloopt als predator. Voor vrouwen onzichtbaar. Dus jij hebt geen friends with benefits. Geen chickie wil hem trekken. Want dit is seks met Waldo. Gone in 60 seconds! Dit is de battle die jullie niet snappen. Dit zijn heel wat boeiende missers. Deze shit gaat langs je heen, net als koeien in Twister. Maar toch geef ik het een kans en geef Simon een benauwde tijd. Ik beroof hem van de winst wanneer ik deze tower heist. Maar geen complot in jullie, nee dit is geen zeitgeist. Ik ben gewoon happig om hem te slachten als die vampier in Fright Night. Jij bent pas dope als je van Excellent Lines bite. Ik ben bloeddorstig, dit is Deacon Frost tegen Edward van Twilight. Dit is Passion of the Christ. Je draagt je eigen lot als je hier komt rappen. Ik kom beledigend als Mel Gibson. Movie bars zijn mijn lethal weapon. En jouw shit is crap. Ik zeg gadverdamme. Bij jou hoor ik meer poep dan die scheidscène in Dam en Dammer. En je muziek is een ding waarmee je nooit hebt gescoord. Jouw tracks zijn als de film Summer Camp Nightmare. Niemand hier heeft er ooit van gehoord. Mijn pengame is sick. Ik vermoord je met een pen als Joe Pesci. Gast, ik schrijf je de grond in als Ryan Reynolds in Buried. Ik ben gebrand als David Deze om deze rapper te dissen. Ik stop Hightower in een box. Police Academy Collectors Edition. Zakelijk! Het is een battle! Dus ik lijk op Edward van Twilight. Denk me niet dat je vet spit. Met deze Freddy Krueger kop lijk ik op Brad Pitt. Wie kent er nog van back in the day Captain Planet? Yes! Ik vind hem meer zo'n Captain Faggot. Die thuis zit en maar niet kan kiezen tussen Brokeback Mountain of Titanic.
Kijk, ik maak het te bont als James. Zelfs als ik val uit de sky, ben ik de man with the golden gun en knal hem eens een golden eye. Mijn lul is een moonraker, maar jouw bond girl die doet niet. Toch zet ik mijn principes opzij en prop hem in de octopussy. Je maakt het te bont! Prop hem in de octopussy. Joke! Nee, geen joke. Freestyle iets. Joke! Prop hem in de octopussy. Normaal ben ik how high tower, dus pak een blunt en light up. Vandaag ben ik Tyler Durden en Punch Out is mijn Fight Club. Yeah. Shit, weer even de tekst kwijt. Ja, sorry, het is maar een vraag. Ach, fuck deze ronde, Miss Librano, doe je hand omlaag. Geen bloot hoofd? Yeah. Hij laat zo'n blunt petten, joh. Dit is geen bloot hoofd? Ja, dit is geen Drill with Taylor High School Battle, maar een battle die je leven bedreigt. Ik verander deze battle in een 187, want ik heb een dangerous mind. Ik breek je gelijk, omdat ik achterlijk ziek kom. Dit is geen film met Kees Geel, maar toch de kanker voor Simon. Dit is oorlogswinter, slagnacht. Oorlogswinter, slagnacht. Ik maak normaal geen grappen met ziektes, maar in battles kom ik vet hard, want niet alles is liefde. Ik lul me makkelijk plat, jij bent gewoon een soort van breezerslet. Dus no homo, maar ik verkracht je met mijn takkies net als Evil Dead. Ik breng horror met mijn comedy. Mijn fantasy doet jou de das hierom. Jouw grootste adventure verandert in een drama zodra ik in actie kom. Maar ik hou niet van romantische films, ik vind de shit niet boeiend. Ik ben meer een heartbreak kid, zie me in de club dirty dancing met je pretty woman. Gast, ik kick je ass. Ik ben Sherlock Holmes, want ik weet dat je fan van Guy Ritchie bent. Nou, ik ben een rock'n'roller en ik lockstock mijn smoking barrel in je chick de snatch. Jij probeert een grapjas uit te hangen, maar die shit werkt niet. Je tijd van grappig zijn is al lang voorbij. Jim Carrey. Oh. Jij bent geen grappige dude, ik vind je grappen maar storend. Je bent nog geen comedian als je bij The Watchmen zou horen. Tijd. Boom. Hey yo, hij zegt kanker Simon, dan denk ik shit man. Ik heb kanker, Waldo, hoe verklaar je dit dan? Natuurlijk wordt deze schrale, kale bejaarde op zijn leeftijd sick gedist. Dit fossiel is zo oud, hij stond al op Schindler's List. Maar waarom is hij na al die jaren in ons landje niet zo bekend? Dit is Nederland, a no country for old men. En a no country for bold men. Fucking hell man, and a no country for bold man. Hij is een soort Benjamin Button omdat hij op jonge leeftijd al bejaard is. Het type bumfights vindt het prima als je voor een tientje over zijn baard pist. Hij heeft een IQ van Forrest Gump, vandaar dat hij nogal traag is. Denk bijvoorbeeld dat de film Avatar een waar gebeurd verhaal is. Jij bent van ons tweede filmfreak, maar hey bitch, ik heb scheid. HT pakt de winst, er komt geen twist aan het eind. Ik leer die al een lesje bij het Punch-Out in die 2-2. Nu wil je een 1-1 en wordt het wederom je training day. Want het publiek is mijn platoon. Wij komen met een full metal jacket. We stappen over onze Tim Red Line en we sniperen Captain Faggot. Plak een briefje op je rug waarop staat Trap Waldo wordt die trying. Totdat hij het loodje legt als de broers van Private Ryan. Ik ben een monster in een roes. Ik scar je face als Tony. Ik heb een Godzilla en mijn broek. Hij en My Little Pony. Dit is de laatste ronde. Pak hem, David. Dit is de laatste ronde. Nu ga ik Rocky op die Drago. Tijd om los te gaan, want ik ben off the chain als Django. Het is oorlog. Your longest day op the battleground is over voor jou. Je bent behind enemy lines. Voor jou komt de apocalypse now. Bruce Willis bars. Het is je Armageddon. Het is je Armageddon nu ik je hier in Sin City tegenkom. Ik ben een diehard, geloof me, the kid is unbreakable. Ik heb een sixth sense voor rappers slachten, daar ben ik echt een ster in. Dus ik pak de whole nine yards en ben the last man standing. In een flits breng ik gedonder als de Flash en Thor. Deze Daredevil gaat blindelings los op die attention whore. Ik ben een battle cat en daarom ga ik He-Man op die Skeletor. Jij bent niet Superman, waar vinden jullie hem zo fantastic voor? Als
gezet op battles, nou daar weet ik er wel raad mee. Ik slacht je net als Chucky, deze battle is child's play. Wow. Want jij bent niks af van bars, besef zelf het moet mooier. De enige bar die jij kent is de Blue Oyster. En ook mijn eerdere filmlines waren missers misschien. Maar met z'n tweeën staan we sterker dan de killers van Scream. Dope battle, ik herkende notabene meer films dan ik had verwacht van tevoren. Ik vond Hightower heel sterk beginnen, maar zowel in zijn tweede als zijn derde ronde kwam hij er niet helemaal uit. En ik vond juist Van Waldo de laatste ronde heel sterk met al die Bruce Willis dingen. Ik geef hem aan Waldo. Yo, beter of, net zoals Robio zegt, hele dope battle. Ik vond dat Hightower de eerste ronde gepakt heeft, die tweede ronde had hij die choke en die derde ronde had hij ook een choke. Maar Waldo had ook een soort van vastlopen, dus dat cancelt elkaar uit. Ik vond net zoals Robio de tweede en de derde ronde voor Waldo. Ik vote voor Waldo. Yes! Ja, ik moet me er inderdaad bij aansluiten. Ik had meer begrepen dan ik had verwacht te begrijpen. Ik begreep namelijk de Borat-lijn. Dat vond ik vet. Dus ja, ik geef hem ook aan Waldo inderdaad, die tweede. Nou, ik vond het echt opgaan. Ze zijn echt aan elkaar gewaagd, weet je. Dat is echt tof om te zien. Maar ik moest bij Hightower wel iets meer lachen eigenlijk, weet je. Ondanks dat hij een paar keer vastliep, heb ik toch wel het meeste moeten lachen bij Hightower, man. Dus ik geef mijn Hightower. Ja, Waldo, je had mijn plek natuurlijk eigenlijk met die kanker Simon. Maar toen kwam hij weer terug dat hij zelf een chemokuur heeft. Dus. En daarnaast vind ik zijn delivery ook iets sterker. Hij komt iets sterker over, dus voor mij gaat hij naar Hightower. Als ik het goed heb verteld, staat het dus 3-2. Battle was close, maar met één stem verschil de winnaar, Waldo. Hier is Porsche. Zorg dat je het onthoudt, de plek waar je carrière begint of ophoudt.